Deze bunker is gebruikt tijdens de Tweede Wereldoorlog. Het is een herinnering aan een tijd die diepe sporen achterliet in Nederland. Zo'n bunker is een koude herinnering van beton. Maar er zijn ook andere herinneringen, opgeslagen in de hoofden van mensen die de oorlog meemaakten. Ik ga langs bij mevrouw Chris de Leeuw. Chris is 96 jaar oud, maar tijdens de Tweede Wereldoorlog was ze nog gewoon een kind. Een doodgewoon meisje van 14. En mocht je je afvragen waarom ik deze mee heb, dat ga ik je zo laten zien. Welkom. Goedemorgen. Mag ik binnenkomen? Ik zit daar natuurlijk naar te kijken. Mooi, naar de radio. Die heb ik meegenomen vandaag. Ja, waar zal ik hem neerzetten? Wat vindt u fijn? Nou, ik vind het een hele eer om u te ontmoeten. Want er valt natuurlijk superveel te vertellen over de Tweede Wereldoorlog. U was in die tijd 14 jaar. Hoe was dat? Nou, in het begin was alles nog een beetje gewoon. Maar geleidelijk aan merkte dat je vrijheid ingeperkt werd. En dat was eigenlijk heel gek. Je kon niet meer gaan en staan waar je wilde. Je mocht vooral niet zeggen wat je dacht. En dat onrecht, die onvrijheid, dat kon je woedend maken. Maar je voelde je tegelijk ook machteloos. In 1933 komt deze man, Adolf Hitler, leider van de nazi-partij, aan de macht in Duitsland. Hij wil dat nazi-Duitsland het machtigste land wordt van Europa met hem als grote leider. In 1939 valt hij als eerste zijn buurland Polen binnen met zijn enorme leger. En dat betekent het begin van de oorlog. 10 mei 1940 is Nederland aan de beurt. Duitse soldaten trekken onze grenzen over, maar het Nederlandse leger probeert ze tegen te houden. Daar zitten de nazi's natuurlijk helemaal niet op te wachten. En om Nederland te dwingen zich zo snel mogelijk over te geven, besluiten ze op 14 mei om Rotterdam helemaal plat te bombarderen. Het duurt maar heel even, 13 minuten, maar in die korte tijd wordt de hele binnenstad van Rotterdam verwoest. In de binnenstad staan er nu nog maar een paar gebouwen overeind. Het oude stadhuis daar met dat groene torentje. Dit hele mooie witte huis aan deze kant daar in de verte. En de Laurenskerk waar ik nu op sta. En voor de rest is alles weg. Bij het bombardement komen zo'n 800 mensen om het leven. Nadat Rotterdam door het Duitse leger is verwoest, dreigt Hitler nog meer steden te bombarderen als Nederland zich niet overgeeft. Geen keuze dus. Vanaf dat moment zijn de nazi's de baas in Nederland. Ik had mijn vader nog nooit zien huilen. En op dat moment huilde hij. En dat maakte heel veel indruk op me. Ja. Geachte luisteraars, binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Wij hebben deze uitzending Radio Oranje genoemd. Sorry, het was opeens zo terug. Ja, maar dat kan ik me voorstellen. Hitler is een dictator. Zijn wil is wet. In de landen die hij heeft veroverd moet dan ook alles gaan en moet iedereen zijn zoals hij dat wil. En daarom is er ook in Nederland steeds minder vrijheid. Moest je je indenken, we hadden geen televisie, we hadden geen computers, we hadden geen mobieltjes. Dus de radio was eigenlijk het enige waardoor je wist wat er gaande was. We moesten allemaal onze radio's inleveren, want de Duitsers wisten echt wel dat we naar de Engelse radio luisterden. En dat is ook weer een stuk van die inperking van onze vrijheid. De nazi's verbieden steeds meer en meer dingen. Verschillende bevolkingsgroepen worden uitgesloten en vervolgd. Ze worden zonder pardon opgepakt, gevangen gezet en zelfs vermoord. En dan moet je denken aan mensen met een handicap, Roma en Sinti en homoseksuelen. Maar vooral voor Joden wordt het leven steeds moeilijker. Op heel veel plekken mogen ze niet meer komen. Verboden voor Joden. Ze mogen ineens niet meer naar cafés, restaurants, naar het zwembad, naar de dierentuin. En zelfs gewoon in het park zijn Joden niet meer welkom. Vanaf 1942 moeten ze een gele ster gaan dragen, zodat iedereen ziet dat ze Jood zijn.
In de jaren daarna worden heel veel Joden opgepakt. Vaders, moeders, opa's en oma's, kinderen. Puur en alleen omdat ze Joods zijn. De nazi's zeggen dat ze gaan werken, maar in feite worden ze opgesloten in concentratiekampen en vernietigingskampen. Ze krijgen nauwelijks te eten en ze moeten heel zwaar werk doen. De meeste mensen overleven het niet en velen van hen worden meteen al bij aankomst vermoord. 107.000 Nederlandse Joden worden opgepakt en maar 5500 zullen het overleven. De nazi's zijn hard op weg om heel Europa te veroveren. Maar er zijn ook tegenstanders. De Fransen, Engelsen, Amerikanen, de Canadezen en de Russen proberen hen tegen te houden. Dat zijn de geallieerden. Op veel plekken in de wereld wordt er flink gevochten tussen het Duitse leger en de geallieerden. Weet je, Anouk, je kon natuurlijk niet veel in de oorlog. Maar in het begin wilde je toch op de een of andere manier laten merken dat je het er niet mee eens was. En we kenden het V-teken van vrijheid, van vrede, van vriendschap. En wat we dan deden was uit de krant een heleboel V'tjes knippen. Ja. En dan 's avonds als het donker was, dan gingen we die op straat uitstrooien. En dan zag je de volgende dag, zag je mensen kijken en dit doen. Ik zie dat ik de methode nog te pakken heb. U heeft de methode zeker nog te pakken. En dat na 76 jaar. Nou, ik doe het u niet na. Ja. Ja, want dat was dan voor u zeg maar de manier om toch nog iets te doen tegen de bezetters eigenlijk. Omdat je wilde laten zien, wij worden vrij. Ja. Ooit worden we vrij. Jullie krijgen ons er niet onder. En ik denk dat dat belangrijk geweest is. Dat denk ik ook. Ja. Om hoop te houden en moed. Ja. Ja? Ja! Gek dat je daar zo blij van komt. Ja. Er is steeds meer verzet tegen de nazi's in Nederland. Maar dat moet wel stiekem, in het geheim natuurlijk, want anders kan je worden opgepakt. Dit was natuurlijk maar een heel klein verzet. Mm-hmm. Maar er zijn mensen die echt verzet gepleegd hebben. Niet zoveel Nederlanders durfden dat te doen. Het was natuurlijk ook heel gevaarlijk. En een vriend van ons, die heel veel gedaan heeft, die is opgepakt en die is doodgeschoten. Zullen we er nog een paar knippen? Ja, we gaan er nog een paar knippen. In deze straat woonde Chris en dat is het huis waar ze echt woonde. Gek hoor. Ja? Nou, maar u herkent het nog wel. Ja. Gossie. Zullen we er even dichter naartoe lopen? Ja, leuk. Eens even kijken. In 1944 werd dat Duitse hoofdkwartier dat over het spoor zat, werd gebombardeerd. Mm-hmm. En een van de bommen viel ook hier in de straat. En het was doodeng. En de dakpannen vielen van het dak en de ramen sprongen kapot. En waar zat u toen? In het keldertje. Mijn zusje was er niet. En dat was juist wat het nog enger maakte. En we waren als de dood dat zij door het bombardement geraakt was. Maar gelukkig kwam ze ongedeerd thuis. De strijd tussen de Duitsers en de geallieerden wordt heviger. En langzaamaan verliest het leger van Hitler steeds meer terrein. Op 5 mei 1945 is het dan eindelijk zover. Duitsland geeft zich over en Nederland is bevrijd. Landgenoten, thans is het ogenblik gekomen waarop wij u het definitieve einde van de oorlog in Europa kunnen aankondigen. En daar kwamen de eerste auto's aan van de Canadezen. En wij klommen op de auto, in de auto, achter de auto. Maar toen beseften we ons, we zijn echt helemaal vrij. Ik vergeet veel in mijn leven, maar die dag zal ik natuurlijk nooit vergeten. Nee. 5 jaar oorlog. Het kost wereldwijd aan tientallen miljoenen mensen het leven. Het Nationaal Monument op de Dam is een van de oorlogsmonumenten in ons land die ons herinneren aan die 5 jaar. En daarom zijn we elk jaar op 4 mei om 8 uur 2 minuten stil.
We herdenken de doden en we spreken samen de hoop uit dat dit nooit, nooit meer gebeurt. Weet je, Janouk, als je een oorlog meegemaakt hebt, dan draag je dat je hele leven met je mee. Ja. Dat raak je nooit kwijt.